kringloopwinkel Second Chance in Damwâld is dicht, maar er is nog wel volle bedroogheid. De mij dan wel niet verkocht worden, alle andere werkzaamheden gaan wel terug. Wij zijn in de kringloopwinkel, ben wij eigenlijk het sociale hart van Damwâld. Wij vangen hier eigenlijk mensen op. We hebben een huiskamer hebben we hier. Dat in oren plakken in de omgeving nemen ze dat buurtkamer. En daar ben we eigenlijk alle dagen hier, van tijdens tot en met zaterdag. En elke tijdens met je organiseren we een activiteit voor mensen. Behalve dat we de huiskamer hier hebben, helpen we vanuit Stichting Friesland 58 mensen die in financiële problemen komen. Dat betekent dat mensen sociaal-maatschappelijke organisaties een beroep op ons doen kunnen voor hun cliënten die in financiële problemen komen. Die mensen helpen we mee. Die mensen die helpen we met meubels, met wat dan ook maar. Net iedereen heeft toch dat dit problemen opleveren zou, maar dat rond al oors. Er waren een aantal BOA's en die hadden dat constateerd. En die zeiden van, verhip, de winkel is hier, dit ken het. En die kwamen later met een last onder dwangsom jaren. Nou, dat vonden we heel raar. Dus daar wonen we heel graag met de gemeente over importeren. Dat rent nog steeds. Wij hebben betocht dat we de burgemeester hier uitnodigen in de kringloopwinkel. En dat we hier zien laten wat we doen. Naast de huiskamer, natuurlijk de werkzaamheden die we doen vanuit de participatiewet en de WMO. Al die mensen die hier alle dagen binnen. Ik zei niet al, wij zijn het sociale hart van Damwâld. En we willen graag mensen helpen. En dat willen we de burgemeester graag zien laten. Vanwege de coronamaatregelen is een bezoek aan de kringloopwinkel nog net mogelijk. Maar Geert had wel een uitnodiging gekregen om bij de burgemeester deel te komen. Ik zei, dat is een mooie gelegenheid om een prachtig cadeau aan te bieden. Dat cadeau wat wij bedacht hebben, is dat wij alles wat hier op de kledingafdeling hangt, onkleden, het hangt hier vol met winterkleden, het staat hier vol met schoon en zo wat heen, willen wij al hier gratis ter beschikking stellen aan de minima in deze omgeving. Dus iedereen die net de mogelijkheid had om kleden te kopen, zeg maar, die bijvoorbeeld aansluiten is bij de voedselbank, maar misschien ook wel mensen die het cactus kan wel een schip vallen, via diaconieën of wat dan ook maar, die mij een beroep doen op ons. Op een website Friesland 58 kun je daar alles over vinden. Kun je een beroep op ons doen. En dan willen we al die kleren die je hangen gratis ter beschikking stellen. Dat willen we heel graag de burgemeester aanbieden. Van der Woude liet na het gesprek weten dat de plannen net goedkeurd binnen, terug burgemeester Agricola. Willen ze er een ooroplossing voor? Wanneer het mensen een groentepakket bestellen, kunnen ze ervoor kiezen om er een gratis kleerpakket bij te krijgen van zo'n 2 steltjes kleen. Dit wordt dan bij hun thuis bezorgen, want dat mag nog wel.